Waza strijders van de Alliantie met Rick. Welkom bij een nieuwe aflevering van de Sink City. De vorige aflevering moesten we op zoek naar de persoon die tegen ons testified. Want we zijn gearresteerd voor murder. En daar gaan we nu mee verder. We zijn op zoek naar iemand. Even kijken. In Reed Heights. Oh, he had an interview in the newspaper. Oh. Even dom. Don't worry about it. We moeten naar de newspaper toe. Of naar de hoe heet het? De krant van Oakmont. Ik heb het de afgelopen aflevering al een paar keer gehad over wat ik graag wil doen. Namelijk op vakantie gaan. Er is nog iets wat ik graag wil doen. Iets waar jullie misschien al langere tijd op wachten. In ieder geval sommige mensen al langere tijd op wachten. Het gaat namelijk om een kleine serie die ik ooit heb, of die ik heb lopen nog steeds. Want het is een serie die oneindig is. Dat is namelijk YouTube/Random Talk. Het is een hele lange tijd geleden sinds ik die serie heb gedaan. Ik wil eigenlijk wel weer een nieuwe aflevering maken. Maar ik heb gewoon veel struggles met wat ik precies wil bespreken. Het is namelijk een lastige serie om op te nemen. Want ik wil het ook wel eens een keer over YouTube gerelateerde dingen hebben. In plaats van... Kijk. In plaats van alleen maar random talk dingen. Want ik kan hele dagen praten over dingen die voor mij leuk zijn. Maar ik kan minder praten over dingen... Wacht hoor. Eastern. Museum Ave. Communion Road. En dat zou hier zijn. Ik kan veel minder makkelijk praten over de dingen die te maken hebben met YouTube. Aangezien daar over het algemeen iets meer gedachten in zit. En iets... Kijk, als je het hebt over dingen van jezelf, dan praat je vanuit je eigen ervaring. Terwijl als je het over dingen hebt die over het algemeen met YouTube te maken hebben, dan ga je meer praten over... Kijk, je eigen ervaring, daar weet je alles van. Van YouTube weet ik nog steeds niet alles. Dus soms kan ik dan ook onzin praten en dat wil ik proberen te voorkomen. Dus daarom blijft YouTube Talk vaak wat op schat liggen. Omdat ik niet echt weet waar ik het over wil hebben, over kan hebben. Dat het onderwerpen zijn waar ik wat meer over kan ramblen. Zoals welke soort video's je op je kanaal moet uploaden. Mijn ervaringen met YouTube. Dan kan ik veel makkelijker content maken dan dingen waar ik echt feiten voor nodig heb. Bijvoorbeeld het uploaden van een video. Het editen van een video. Het weet ik veel wat. Noem eens een goed voorbeeld. Ik weet het niet. Ik weet het niet meer. Wat is nou een goed voorbeeld van iets waar ik feiten voor nodig heb? Hoe YouTube precies in elkaar zit. Dat soort dingen gerelateerd daaraan. Dat is veel minder eigen ervaring en veel feitelijker. En dat vind ik soms lastig om het daarover te hebben. Maar dat gezegd hebben, ik wil wel een nieuwe video maken. Over... Milton Pierce, dat zou moeten zijn. This guy sure had some blood on his hands. Literally. Papa. Where the fuck we at, boy? Is he planning to become the Prince of Oakmont, or is this just some light reading? Het ziet eruit als weer zo'n cultist-achtige guy. He must be taking his election campaign very seriously. Hij is wel... Someone got changed here in a hurry. Emptier than a banker's heart. They definitely kept some dirty clothes here. You can see the blood splatter. EOD. The shape is familiar. I've seen similar daggers before. De EOD. Die is bekend. Letter from Throckmorton. Het lijkt erop dat het hier niet helemaal lekker is gegaan. Ze hebben wat gezopen. The blood was spurting out of him, Robert. Just spurting out. Dat is Throckmorton. Where's my dang tie? I should have been at City Hall by now. Get these out of my sight, Robert.
Isn't that why we have a laundry room downstairs? Time to figure this out. Oké, Throckmorton. Get these out of my... where's my Dane tie? I should have been at City Hall by now. The blood was spurting out of him, Even kijken. Robert. Just spurting out. Oh, it's all over me. Oké, even kijken. Where's my... Get these out of my sight, Robert. Isn't that why we have a laundry... The blood was spurting out of him, Robert. Just spurting out. Oh, it's all over me. Oké, waarschijnlijk moet ik hiermee beginnen. The blood was spurting out of him, Robert. Just spurting out. Get these out of my Precies zo. Where's my Dane tie? I should have been at City Hall by now. Voters won't meet and greet themselves. Nee, ook niet zo. Misschien zo. The blood was spurting out of him, Robert. Just spurting out. Get these out of my sight. Where's my Dane tie? I should have been at City Hall by now. Oh kut, ik deed hem even Voters verkeerd om. won't meet and greet themselves. Ik wil deze, The dan wil blood ik was deze, spurting out of him. dan wil Robert. ik deze en dan wil ik deze. Get these out of my sight, Robert. Isn't that why we have a laundry room downstairs? Milton Pierce came home covered in blood. He ordered his butler to take his clothes downstairs and went to meet voters at City Hall. Oké. Dirty laundry. Ik denk dat we nog naar beneden zullen moeten ook. Milton Pierce came home. Bloodied clothes. Laten we eens kijken. Based on past experience, leaving it here was not the best idea. The smell of blood can attract all sorts of unwanted visitors. Heb ik zo wel alles? Nee. Andere dingen hier zo. Niet hier. Sure as hell don't seem like it. Daar heb ik ook al geweest. Hebben we hier nog dingen liggen? Ja, hier. Hier. Kijk, nu hebben we alles. Fantastisch. Oké, volgende plek. Allemaal notes. Die allemaal niet boeien. Waar moeten we naartoe? Even kijken. Casebook. City Hall. De City Hall is de volgende plek waar we naartoe moeten. Dus laten we daar maar eens naartoe gaan. Er zou hier ergens wel een quick travel point in de buurt zitten, gok ik. Maar ik weet alleen niet waar. Ik denk dat deze kant op moet. Ja, laten we ons gewoon deze kant op lopen en dan de quick travel point daar pakken. Nee. Maar zo heb ik wel meerdere series lopen op mijn kanaal. Dus, die al een tijdje stil liggen. E&A Minigames. Nog zo'n serie. Waar ik heel graag altijd meer video's van wil maken. Maar dat heet het niet kan. Omdat ik zoveel... Dus ik heb niet echt de games daarvoor op dit moment. Ik speel een heleboel dezelfde games. En ik heb ook niet zoveel tijd meer als vroeger. Toen ik kind was... Niet dat ik nu... Ik ben nu een volwassene, technisch gezien. Maar ik voel me nog steeds behoorlijk jong, gelukkig. Toen had ik gewoon meer tijd. Meer tijd om te investeren in... Er staat hier ook een quick travel point. Meer tijd om te investeren in het doen van mijn YouTube. En toen had ik de kennis niet. En de zin niet. En nu heb ik gewoon de tijd niet. Dus in dat opzicht is het wel wat lastig. Maar... Nou, hier. Even kijken. Ik wil naar de City Hall. Dat is hier.
Ik speel nu gewoon... Ik heb te weinig tijd om echt veel op te nemen voor 1D minigames. En dat is jammer. En ik speel de games er niet voor. Maar dat maakt niet zo heel veel uit. Want ik kan jullie vertellen dat ik bezig ben met het opnemen voor een nieuwe 1D minigames. En meer dan dat ga ik er niet over kwijt. Stop bothering me, newcomer. Ah, jij. Good day, Mr. Pierce. Bet you didn't expect to see me. How are you here? You should be in jail. I have good friends who bailed me out. I just want to talk. Well, okay, if you wish. Ja. You saw the real killer. Tell me who it was. Want to know what I saw? I saw a bloody newcomer rush in, murder Johannes, and stroll out like it was no big deal. Oké, dat is niet waar. You're certain it was a newcomer. How can you be so sure? Trust me, Oakmonters know a newcomer when they see one. We locals can tell. You know I didn't do it. Quite the opposite, Reed. I saw your face. Or are you going to claim it wasn't yours? Why did you claim I did it? Excuse me? Why wouldn't I? A friend of mine was killed. Why should I let that go? You seem like a rational man, Pierce. Can't we come to an arrangement? Are you attempting to bribe a politician, Mr. Reed? What makes you think I'd accept such an offer? I'm sorry. I must be thinking of a different Milton Pierce. But let me tell you, my beloved mother is so old and so rich. I'll miss her dearly when she's gone. Wow, that's a non sequitur. Mr. Reed, how do I put this? I find my campaign hamstrung by a distinct lack of resources. So it's about the money after all. I fear that all the budget pressures are affecting my cognition. If the situation were improved, perhaps I'd see things more clearly. For instance, I might suddenly realize I'd mistaken you for someone else. You could even remind me of whom. How could you propose such a thing? Against your own mother, no less. You're a heartless monster. I won't do it. Don't get emotional, Reed. Go for a walk, breathe the salty air, then picture your execution. Perhaps with some perspective, you'll reconsider. I doubt it. Whatever you say, sir. I'll just leave you this bottle and her address anyway. And Reed, don't come back here after. People shouldn't see me with you. Oké, interesting. Hij wil heel graag zijn moeder doden. Voor de funds voor zijn... De funds voor zijn campagne. Dat is wel heftig. Milton Pierce is correct. The man that shot Vandenberg is a newcomer. I learned that he married recently. He was forced to commit this crime out of fear for his family. There should be a marriage license somewhere that may help me find it. Ik ga niet de moeder van die gast vermoorden. Ik ben niet zo'n fucking heartless monster. Even kijken. Find a real murder. Even kijken. Nee. Nee. Deze. Citizens. Legal documents in... Er staat daar... Hij is sowieso een citizen. Oh nee, hij is een nieuwkomer. Kijk. Top. Marriage license. Eens even kijken. Revenue house in Eastern Shells. Shells. Dat is hier. Eastern Shells. Corner of Powderhouse Street. En Orchard Ave. Dat is hier. Daar kunnen we aan toe.
Ja, nee, er zijn een aantal series die terugkomen, 100%. Ik weet ook, YouTube komt uiteindelijk ook wel terug. Maar ik moet even nadenken over wat ik... Tenminste, ik moet tijd vinden en nadenken over wat ik wil gaan maken. De minigames ben ik dus mee bezig. En vervolgens ben ik bezig met het maken van de vlog. Op dit moment. Die zal deze dagen, na weken ook wel uitkomen. Klaar zijn met editen. Of zoiets. We hebben nog andere series lopen. Smite Ancient Myth is ook zo'n serie waar ik gewoon... Naast het feit dat ik Smite de laatste maanden eigenlijk amper heb aangeraakt. En geen zin heb om het te spelen. Die game heb ik gewoon heel lang niet meer aangeraakt. Moet nog eentje verder. Dus, maar daar heb ik ook geen tijd voor gehad. En dan speel ik toch liever gewoon een goede game. Dan een game die ik per se moet spelen voor content. Moet deze deel hebben. Glenn Byers. The door won't budge. Hier kan ik niet in. Are you Glenn Byers? Yes. Who are you? Charles Reed, P.I. The guy taking the fall for your murder. Okay. How did you find me? Are you serious? I'm a private eye. Now don't make this any worse for yourself and answer my questions. Why did you murder Johannes Vanderberg? I had no choice. I am an honest man, sir. I have a family, my sweet Evelyn and Michael, our son. I didn't want to do it, but they had him hostage. I don't even know Johan or whatever he's called. Oké. You and I look rather similar, wouldn't you say? How is that possible? I don't know. This is the face I was born with. I'm just as confused as you are. Do you have any relatives in Boston? Not that I know of. My family is from Providence, Rhode Island. Just another of this town's oddities to add to the list. Mhm. You know who's responsible. It was a gang. I'd never seen any of them before. This guy gave me a gun. Will? Maybe. But I don't know if he was anyone special. That's all I know. Okay. I swear. Tell me exactly how it all happened. They broke into our house while I was out. I came home and found the broken door. There were signs of a struggle, but my family... Poor Evelyn. They were gone. Oké. You never thought to report their abduction. Why not get help from the police? I wanted to call the coppers. I did, but they sent me drunk. I can't. It's still on the table. I have no guts to touch it. Oké. I'll need to inspect the place where it happened. If you have to, it's next door. I locked it so no one can get in. So I don't have to look at it again. Oké. Okay, let's say I believe you. You've done the deed, so where are your wife and son now? I don't know. The gang leader promised they'd be released, but they haven't returned. Please, I realize I'm in no position to ask, but can we make a deal? Depends on the offer. I am guilty. I took a life, but you have shouldered the blame. I will turn myself into the police and make this right. When I hand over the weapon, they will have to believe me, but I can't do it until I know my family is safe. Ik help. So I rescue your family to save my own skin. Ja. In a nutshell. Yes. So what's your answer? Ik ben een goeie man. Alright, I'll do it. I don't like it, but I'll do it. Thank you. You're a better man than I, Mr. Reed. I'm sorry that I put you in this position, but I will make it right. I promise. Oké, mensen, bedankt voor het kijken van deze aflevering. Like, abonneer, reageer, deel met je vrienden. En dan hoop ik jullie de volgende keer terug te zien bij een nieuwe aflevering van de Sinking City. Zie je.